kwamen per toeval kwamen deze zwermtje in. Jullie daar hangen, net een hele grote zwerm. Maar wel een mooie compacte zwerm. Ik schat dat er tussen de 10.000 en de 15.000 bijen in zitten. In die zwerm. Maar in het midden Hare Majesteit. De koningin. Die is uit de kast gegaan met deze bijen omdat er te weinig ruimte was in de kast. En dan zie je ze zelf een nieuw plakje. Voorlopig even hier. Zo, begin ze weer. Hier is voort. Ja, dat is kan. Ik had ze weer behollen, want die zwerm die hong zo mooi daar in de beam. Daar gaan we kred opnames van maken. Maar we zijn kred let. Dan ben je weer op zwerm, letterlijk. Ze gingen die kant uit en dan ben we het spoor buster. Dus dat is kan, hè, want dan zien ze mooi even in deze koerkant. Dan hebben we ze letterlijk skept. Dus we zullen direct even op onderzoek. Misschien vinden we ze nog. En als dat net slaagt, nou ja, dan voor de luisteraars en kijkers om een zwerm joggen, dan maken we u even bellen.